Goed weer. Oké, en dan jullie was weer een back samen met Ethan. Ja, fix. Mijn arms. Nee. Arms. Wat was die dansen wat daar? Was het zulke dansen doen in Wobbly Life? Wie? Hallo jullie, dus ik, Ethan en John er is. Kijk, kom. Waar is daar? Hier was jij, Ethan. Meanwhile. Deze, wat zou één ding waar het soos klomp gaten is? Hoe kom ik oor? Hardloop. Maar die ding waar het so'n klomp vierkant blokkies was. Bro, ek weet nie. Ek het net gehardloop, bro. Ik zit niet met de kamer te spelen. Gaan terug. Ik verloor het. Wat is fout? Maar oh. Kijk, Wantes. Waar Wantes? Waar Wantes? Backroom, too. Ja, exactly! Die moest me gejaagd te krijgen, maar. Zie iemand iets? Sst. Ethan, kijk naar mij. Ethan. Sst. Het is oké, kom. Oh, hier, ja. Kom. Oh, John is dan. Volgens mij. Ik heb het. Ik heb de exit gevonden. Wacht, hoe heb je dit gevonden? Weet je? Oké, waar hou je soms? Oh, Hetzelfde. damn, ja, ik heb gezet. Ja, hij heeft niet zo, dat is fijn. Waar is ons? Oké, want u.